Dit is vet. What? Oké. Ik heb wel eens in een nachttrouwenslip of in een kajuut. En dat is echt super bijzonder. Maar ik ben wel nieuwsgierig of dat nog gekker is. Daarom zie ik deze pluimpret uit. Wat is het gekste plak west uw nachtkast in Friesland? Ik ben nu in Haas en dan steekt er een slierplak dat steekt waarschijnlijk aan een hotel of aan een tint, maar net aan een kraan. Dan gaan we de eerste lift in. We komen onder. Nou, op naar lift nummer 2. En dit is zo heel bijzonder. Wow. Dit lijkt wel een soort van optreden van een concert, dat dat uit het podium komt. Zo, de lift uit. Nou, we hebben een bed, een dikke televisie, maar misschien nog wel het allermooist. Een prachtig uitzicht en een trap. Dit is vet. What? Oké. Dit is toch mega vet. Ik zit gewoon in een bestuurshokje van de kraan. En ik zie hier een, hoe noemt ze dat ding? Een koppeling of zo. Nou, hij beweegt gewoon. En dan kan ik nog naar boeten. En ook is prachtig zijn over heel Haas en al het wetter. Nou, ik weet net wat ik zei, maar ik ben helemaal onder de indruk. Dan is het no tijd voor de BM-hut in Jesterheim. Wauw. Het lijkt het wel een soort Hanse Grietje hutje. Alles is van hout. Zie, hier stiert ik. Hout is goud. Echt super schattig. En zie je zelfs ik nog een leuk lied. Terrasje, daar zit de kerst. Ik tussen de bjemmen. Als je gewoon waar je een overnachting hebt, betekent dat als het oppakt weer door het politie. De kerst namelijk hier bij de Blokjespoort overnacht je in een gevangeniscel. Maar een belangrijk verschil is wel, dat is nou een wokje in zijn kerst, wanneer is die cel uitgeëist. Dan is het nou tijd om mijn cel op te zieken. En dit. En hij zit ook gewoon echt op slot. Wow. Er is zelfs nog tralies. Ik vind nou wel een smoek kemmeke, maar misschien als je een jongens luistert en als dat nooit iets door wie je vroeger dan lijn, moordenaars, dieven, weet ik volle wat. Luister gewoon in dezelfde kamer als wij zij altijd slipten. Ja, dat jouwt wel een spannende sfeer. Hey. Nou, dat weer de gevangeniscel. Dan komen we nu bij mijn laatste slierplakje. En dat is dit schattige, maar ik wil wat griezelige tjerkje hier in Jesterheim. Goh, lekker ouderwets. Oeh. Wow. Haast een beetje griezelig of zo. Ik wil een huis van een oude beppe. Oh, maar boy, heel schattig. Als je in het bed zie ik je. En ik denk als ik je jongens alleen nog geweest voer. En dan juist geritsel boeken. Of dan juist gekke loertjes.
Dat zou ik wel spannend vinden. Oké, conclusie. Ik denk dat er misschien nog wel meer gekke slierplakken binnen hier in Friesland, maar ik heb wel een paar hele gekke bezocht. Een kraan, een gevangeniscel, een BM-hut, een tjerke. Maar welke weer nou het allergekst? Ik denk de kraan. Want er moesten dus wel 2 liftenbroeken om daar te komen. En hij kon gewoon bewegen. Ik kon hem gewoon besturen. Ja, het was gewoon een bijzonder slierplak. Wist er nog een oor bijzonder slierplak? Drop die dan even in de comments. En vergeet ik net even een like te abonneren. En dan zie ik je de volgende keer wel weer. Doei doei!